Oplucht Andries? Ja, nee, opluchten. Dat wordt net 6 Allinger. Ja, dit jaar bij het voetbal. In de week kreeg je met Nijs dat er een club hier, Feyenoord, die hier wel interesse in Robin van Persie. Wat wie de eerste gedachte die jou toen hien? Dat ik daar niet heel gelukkig van werd. Nee, dat was mijn eerste reactie. Ik had niet verwacht dat hij nu de overstap al zou maken. Maar ja, het is wel een logische stap. Jouw energie? Maar zeker. Ja, want waarom? Nou ja, het biedt natuurlijk weer naar je kansen en een bepaald perspectief. En je kiest zelf wel naar je te zien. Ben je dan niet teleurgesteld in Robin van Persie? Nou, kijk, als er iets op iemands pad komt wat een ambitie en misschien ook wel een droom is, dan kan ik dat best goed begrijpen. Alleen, we hebben altijd wel vanaf dat moment geroepen, de timing is voor ons natuurlijk wel heel erg ongelukkig. En daar zit de teleurstelling en niet dat hij zijn ambitie achterna wil gaan. Op het moment dat je een kans krijgt om een volgende stap te maken in je carrière, ja, dan ga je erover nadenken. Zo werkt het in het bedrijfsleven ook. En ja, dus in dat opzicht vind ik het oké. Het is een hoofdtrainer en een hoofdtrainer moet wel volledig dedicated zijn aan de club. En als dat niet zo is, ja, dan moeten we daar met elkaar over in gesprek gaan. En dat is gebeurd.